Yo mensen, Jeroski hier en welkom bij natuurlijk weer een nieuwe GTA 5 online race sessie hier samen. Yo. Hij rijdt er gewoon al vandoor, jongen. Samen met Ryan. Hoi. Hoi, samen met Angelo. Hallo. Hallo, en samen met Mike. Hallo. Hallo. Wat we vandaag gaan doen, is we gaan 2 van onze eigen gemaakte races racen. En we doen morgen de andere 2 van onze eigen gemaakte races. Dus we beginnen, Angelo, bij jouw race. Ja, joh. Hey, dat doen we goed, hè. Wil je er een kleine introductie over geven, of zeg je, laten we gewoon gaan rijden? Je zult het zo zien. Je zult het zo zien, oké. Okay. Dus vind je het wel leuk om naar te kijken? Ram natuurlijk zijn skyline, blijkt zou ik super gaaf vinden. Rijn die is al een rondje aan het rijden, maar die krijgt toch wel een DNF. Dus 3, 2, 1, go! En volgens mij werken alle auto's in de Angelo. Normaal werken alle auto's, maar misschien had die van Rijn tussen de ogen. Deze race ken ik. En hoe lang heb je er ongeveer aan gezeten? Dat ga ik aan iedereen vragen. Hoe lang heb je eraan gewerkt? Ongeveer 2 uur. Oké. Maar nu met die creator is wel echt kut, hoor. En is het je eerste race ooit, of? Moet je de beschrijving in deze? Oh, moet ik de beschrijving lezen? Daar staat... My dat first race from voor je Raski's YouTube video. Yes, ja, yes. Ja, ja. Meet als je nu naar boven kijkt... Oh my god. Ik ken er komt de wallride aan. Er komt de wallride aan. Ik ken het is my first race staat er inderdaad. Oké, fair enough. Je eerste race. Hij wist al dat hij moest remmen, hè. Oh. Ryan, heb je de stunt al? Ja. Ja, maar jij hebt gewoon een minuut eerder begonnen. Ja, dat is een sneaky pass ook weer, hoor. Ik ga boven de langs. Oeh. Never mind. Later, Jan. Ik zat in je slipstream, jongen. Maar ik zit in Mike's slipstream. Nee, je moet oppassen. Ja. Dat is wel een lang balrijdje. Ja. Hij is makkelijk haalbaar, hoor. Ja, die Ryan staat er. Daar gaat iemand ons opvangen, hoor. Ja, staat Ryan ons op te wachten. Ja. Kijk, het is een soepel walrijdje, Angelo. Hey, we gaan wel elkaar cijfers geven, by the way, hè? Oh, ja. Dus goed opletten of je het een leuke race vindt. Ik geef je 1 minpunt, ik ga over de checkpoint heen. Nee, en ik ga er. Ik geef hem een 1. Angelo! Ja, wat is dit nou? Wat had ik nog gezegd? Ik had normaal niet gezegd dat je de Krieger moest pakken, maar. Ja, maar wat is dit? Je mag alle auto's kiezen, ja. Dus ik pak de Krieger erbij. Oké, niet te hard gaan, dus. Wat is een DNF'je? Je wist zeker niet hoe je dubbele checkpoints moest neerzetten, of wel? Wist ik wel, maar ik dacht er niet over. Oh, ja, ik wist niet hoe dat was namelijk, dus het wordt nog leuk bij mij race. Ja, het is maar een driehoekje, maar als je een checkpoint selecteert. Oh, nee, dat wist ik niet. Oké, ik heb hem, ik kom eraan, jongens. Niet mijn DNF geven, alsjeblieft. Ja, maar ik wil eigenlijk niet eerst worden in mijn eigen race. Oh, net te laat. Ja, je weet hoe die gaat, hè. Jij weet hoe je moet rijden al. Ja. Ik vind je checkpoint placement vind ik wel goed. Je ziet waar je naartoe moet, pluspuntje, hè. En dit is zeker level 2. Mike, jongen! Hoppa, lapje nummer 2. Er rijdt er nu ook hier iemand terug. Ja, dat ben ik. Hallo! Ik moest hier nog een checkpoint pakken. Oh, randje hier. Oh, lantaarnpaal hier. Oh, als ik nu weer over de checkpoint ga, jongen. Maar in welke auto had je hem getest? T20. Maar ik had hem normaal gelokt dat je niet de Krieger kon pakken, maar dat is blijkbaar niet hoor. Ja, maar dat is custom, hè. Custom kan je volgens mij niet lokken. Wat doe jij? Dan moet je alle customs lokken. Had hij voor de rijgaan staan? Ik had een ladderje. Ik ben ook echt aan het falen, jongen. Nu gaat het ineens goed. Je was gewoon de Jan. Oh, nee. Ja, nee, dat weet ik. Daar heb jij niks mee te maken, nee. Ik vond wel dat ik die ladder daar weg moest halen. Ja, normaal kan jij eigenlijk de lantaarn pakken. Hey, hallo. Nee. Ik neem Jan's slipstream nu. Je mag me inhalen van hierboven. Hou hem maar in. Oh. Dat we niet innen! Oh, ben jij viezerik, joh! Jan gaat hem innen halen, zo. Ik zei nog, deze keer gaat het goed, hè, lap 2, maar nee, hoor. Nee, ik vind het een mooi race, Angelo. Oh, Angelo, joh. Ik zie allemaal slipsporen op die balrijs, joh. Ja, we redden hier met ons drietjes hier, man, broer. Oh, echt? Ja. Oh ja, ik zie het op de map, inderdaad. Ik ga nu precies door de checkpoint. Ja. Nee, wat? En dan is hier de finish alweer, of niet? Ja, hier is de finish, 2,5. Ja. Oké, dan gaan we cijfers geven. Je mag je eigen race geen cijfer geven, want dan geef je natuurlijk een 10. Dat weet ik. Dus we beginnen bij jou, Ryan. Wat voor cijfer geef je Angelo's race? Oh my god. Een 7. Een 7, oké. En jij, Mike? 7,5. Zo. Ik geef hem een... Ik geef hem ook een 7,5, want hij was wel soepel. Oké. Dat wel. Alleen, ik had eigenlijk gehoopt dat de stunt wat langer was nog.
En niet. Je zei nu dat de walruis zo lang was op de foto. Ja, dat zag er, op het plaatje zag het er zo uit, ja, maar... ja. Hij viel mee, maar hij was wel super soepel. En dat is eigenlijk wel de eerste stap waar je mee moet beginnen. Dus, een 7,5. Thanks. Dan gaan we door naar de volgende race. De volgende race is van Mike. Wil jij nog een toelichting geven, Mike? Of zeg je, ga maar rijden? Nou, nee. Gewoon ga lekker rijden en ga uitzoeken. Alright, we gaan rijden. Het is een trollrace, want er staat namelijk ja. Magische trollrace. Mind your mind. Wat zit hier, jongen? Nee. Dat ga je ook gewoon niet meer vergeten, hè, jij? Ja. Nee, maar deze ging per ongeluk. Oké, fair enough. Nee, het stond daar de YouTube Mind your mind. Oh, hij blijft er ook over doorgaan, hè. Hey, ik zie al een sprongetje op het dak, ja, Mike? Ja. Ja, maar het ergste is, hij rijdt nu mee in zijn eigen trollrace en hij weet gewoon... Thanks, jongen. Hij weet gewoon precies al waar we naartoe moeten. Moet ja, is een trollrace. Nee, dat zeg ik net, joh! Je zit ook niet te luisteren, jij! Het is ook nog eens donker. Heb je dat expres gedaan, het donker, of niet? Misschien. Oh, nee, oh. En waar moeten we heen dan? Ja, op de tak, ja, of niet? Dat... Er zit een rempje op dat dakje, maar wacht, dat is sowieso een rempje. Want hij zit te lachen namelijk. Ik loop een rij met jou, Mike. Maar wacht, nee, dit is voor een andere troll. Ja, hier is nog een linksboven. Zijn er onzichtbare dingen? Nee. Oké, dat is sowieso een pluspunt. Maar hier, kijk. Ja, maar hoe komen we ooit op dat dakje daar? We moeten samenwerken, jongens. Hé, Ryan. We moeten aan deze kant van de muur komen, jongens. Ook met die Easy Classic, die is wel niet vaak gebruikt. Zet hij nou weer een paal neer? Ik volg Jan even. Op het dak. Ja, waarom nee, ook deze locatie, Mike? Oh, zit er hier nou iets boven me? Oh. Zit er... Ja, er zit daar... Oeh, Mike, Mama, ja, ik heb het gezien. Ja. Oh, dat dacht Jan heeft iets. Ik heb het gezien. Ja, hier kan je net niet tussendoor zeker, hè? Of wel? Bij sommige kan je er tussendoor. Oh, dat is een tip. Jongens, bij sommige hekjes kan je er tussendoor. Hij heeft zichzelf verraden. Sommige hekjes... Hoop ik. Oh, wacht, maar hier kan je ook, kijk. Oh, wacht, hier zit ook, wacht. Ja, daarom. Hij heeft het donker gemaakt en die platformen, die kan je bijna niet zien. Ja, kijk hier. Is het een troll dat we denken dat we op dat dakje moeten? Nee, dat zal Michael's ja, niet ja, de Mike is sneaker, toch? Er staat ook heel de wrong way in mijn beeld. Je moet er hier ergens tussendoor kunnen, hoor. Sommige hekjes kan je tussendoor, zoals deze misschien. Ik geniet hier echt serieus van. Hé, hey, jongens, kan iemand me een setje geven, alsjeblieft? Oh, Mike, geef me even een setje. Thanks. Het zal wel niet goed zijn, daarom helpt hij me. Maar misschien wel, hè. Ik kan hier helemaal het balkon op ook. Als we echt niet goed zitten, Mike, dan moet je ons wel een beetje helpen, hè. Ja, zeker. Dus ik zit goed? Ja, het is ergens in dit gebied, is het? Huh? Ja, oh, oké. Dat ik ook wel doen, hoor. Kan ik hier gewoon een balkon... Kan ik ook nergens komen. Dat is er, Ryan. Echt, Mike heeft weer een race gemaakt, hoor. Waar ben je, Ryan? Serieus? Er zit hier iets onzichtbaars. Wat is dit? Oh, wacht, nou hier. Weer? Dit hek heeft hij volgens mij zelf geplaatst. Wacht even. Hé, maar jongens, wacht even, want ik zit niet op een dak. Hé, jongens. Kom eens naar mij toe. Nee, maar ik zit hier sowieso. Dit hek heeft hij volgens mij zelf geplaatst. Die hoort hier helemaal niet. Nee, want daar is een strijkje achter. Kijk. Hier staat de rem naar boven. We zitten goed. Ryan zit weer helemaal verkeerd te kijken. Wacht. Of wij zitten helemaal verkeerd te kijken. Kunnen we hier... ook, hij zegt dat we door bepaalde hekken wel kunnen, dus... Oh. Hier, geef me een setje, Angelo. Ja, je doet het zelf wel. Kom op, ja! Normaal gesproken staat non-contact uit. Nou, wacht, ja, we... ik raak hier dan weer niet tussen, hè. Ja, dan moet Ryan je even helpen, denk ik. Dit is het sowieso niet, dit loopt overal door. Maar wacht, je moet dit alleen ook kunnen halen, dus... Ja, nee, daarom. Ja. Hoe lang heb jij deze race gezeten, Mike, even tussendoor? Hoeveel uur? Nou, dat zul je zeggen, ik zei het net tussen de opnames 8 uur, maar ik denk meer dan 10 uur, denk ik wel, aan deze race. Meer dan 10 uur aan deze race, en dan gaan wij hem voltooien in 10 minuten. Veel succes. Nee, maat, ik zie hier die ramp zitten. Angelo, we zitten goed hoor. Die ramp zit aan de andere kant van deze muur. Ja, maar hoe komen we daar? Ja, want dat toch heb ik geen idee, want jongen, ik zit vast. Jij zit midden in een huis met je auto. ik zit midden in een flatgebouw of zo, jongen. Nee, ja, weet ik veel. Ik moet het toch proberen, jong. Ja, dat is waar. Maar die auto is ook echt... kan helemaal niks, jong. En daarom is het een keer leuk om te gebruiken. Oh my god. Ja, klopt. Ja, wacht, loopt dit echt dood? Maar dit loopt dood, Angelo! Ja, ik ben nog daar al weg, hoor. Yo. Ja, maar die nee, rem zit hier, hè? Jan, we konden gewoon aan de andere... Kijk, dit poortje staat open. Oh my god.
god. Ja, maar hoe komen we op die ramp dan? Ja, hier, Herius. Hier ertussen misschien. Hier. Ja. En hier! En hier? Geef me een setje. Ja, maar je doet het zelf wel. Maar als dit het ook niet is, dan weet ik het niet hoor. Huh? Mike, help eens even. Zitten we nou goed of... Oh, wacht. Ja. Ja, ik ben op het dak. Ja? Ja, ik ben op het dak. En er was hier ergens nog een ramp naar het andere dak toe. Hé, maar even zonder grap, hè. Als we er nou gewoon zo lang over doen dat de zon opkomt, dan kunnen we gewoon alles zien. Dat is tactiek, jongen. Maar ik kan niet zeggen of we warm of koud zitten. Nee, ik zit warm. Ik zit heet gewoon, jongen. Nou, dat kan ik nog niet zeggen. Maar dat kan je maat, nou... ik zie jullie er... dit loopt dood, bro. Maar ik kijk niet voorbij die palmboom, jongen. Ja. Andere kant? Wat zeg je nou? Deze kant moet je zo doen. Nee, ik val van het dak af! No! Serieus? Ja, maar hier, ik moet het gewoon naar die checkpoint toe. Of is het gewoon het doel dat we uit deze kubus of uit deze muren city komen? Want hier viel ik er net vanaf per ongeluk namelijk. Dat was niet zo slim. Dat heb ik me niet nog een keer laten gebeuren. Oh, nee, dit is het wel, Angelo. Ja? Ik had deze nog niet gezien. Hij heeft het donker gemaakt. Waarom, Mike? Je kan het allemaal niet zien, man. Maar... Hopen ze. Nee, Jan, nee. Wajo. Nee! Oh nee. Hij zit vast. Wacht, ik kom van de andere kant. Ja, dat ding heb ik ook alleen maar voorwiel aan drijven. Oh ja, Mike heeft zichzelf geofferd. En dat Mike, help me! Nee. Alleen. Ja, dan moet ik helemaal omrijden. Hey, Mike, jongen. Hey, thanks hè jongens, thanks. Ja, maar ik zit nog steeds vast. Ja, je zit er staat er zo'n stom schoorsteentje op het dak, jongen. En ik moet helemaal omrijden. Waarom heeft dit ding alleen maar voorwielaandrijving? Wie heeft dit autootje verzonnen? Ja, Rockstar. Mr. Bean. Wacht, ik heb het. Ik heb het, komt Mike of Ryan aan, jongen. Maar Ryan, dat zit hier gewoon beneden ik moet te rijden. Ook, jongens, ik moet weer opnieuw, ouwe. Ja, ik moet ook opnieuw. Ik zweer het je. Ja, oh, Mike, nee, er zat een schoorsteentje op het dak. Dus ik rijd er vol weer vanaf, jongen. Maar wat is Ryan? Wat ben jij aan het doen, ouwe? Ekke. Ja. Ik ben gewoon aan het rijden. Ja, maar wij hebben de route al gevonden, hè? Wat? Wij hebben de route waar we naartoe moeten al lang gevonden, ja, maar wat jij dan aan het doen bent, dat heb ik ook echt geen idee. Ja, dat kan je ook niet even zeggen. Jawel, dat is niet. Ja, dat heb ik toch niet gehoord. Ik zit te concentreren, maar het is waar moet ik heen? Ja, naar de palmboom. Ja, palmboom midden in deze kubus. Succes. De palmboom hier staan. Nee, waarom hier moet ik heen? Hier rijden ze ultiem genaaid. Maar nu moeten we dit sprongetje... Nee, dit is het ook niet. Wacht, dit sprongetje ga je niet halen. Nee, dit is een troll! Dit is een troll! Ja, maar die andere sprongetje is ook een troll. Nee, we moeten verder rijden. Dat zag ik net al. Kom. Mike, help me. We moeten hier verder. Ik respawn wel even voor je. Blijf daar staan, Ryan. Kijk, hier zit er nog geen... Kijk hier, Angelo. Ja. Hier moeten we zijn. Maar hebben jullie de checkpoint al? Nee. Nee. Oh. Ja, maar dit is checkpoint 1. Hier had hij nog zin om de race te maken. Dus... Ja, klopt. Zometeen pakken we gewoon 100 checkpoints achter elkaar. Ja, daarom. Oké, we zijn op de muur. Geen turbo hier. En Mike? Hm? Ja, maar dat vertrouw je dus ook niet. Hè? Nee. Hij heeft er zo lang aan gewerkt. Hier doorheen. Ja, je moet af. Hij wacht. Angelo, ik zou er niet hier vanaf springen. Ja, ze dacht een hekje. Ja. Maar wacht eens. Misschien, wacht. Huh? Want nu heb ik hem ook. Ja, maar nooit. Ik ben er te vroeg afgesprongen. Ja, jij bent er te vroeg. Wacht, ik kom er. Ja, ik kom er. Oké, Ryan. Yo. Ryan, wij hebben de checkpoint. Echt? Ja. Ja. Ik kan niet. Weer de daken. Doei, Mike. Doei. Succes. Hij is Ryan nog even aan het helpen. Dit is autootjes, ja. Ryan... Volg mij even rustig. Maar dit is ook echt de stomste auto die je kunt hebben met alleen maar voorwiel aandrijven. Ja, daarom. Ja, thanks hè, thanks. Ja, maakt dit ons weer helemaal helemaal. Maar tot nu toe, we zijn al 10 minuten bezig. In de trollrace gaat het erom dat we zo lang mogelijk er eigenlijk mee bezig zijn. Ja, des te beter de trollrace. Dus tot nu toe is het gelukt. Oh, ik zie alweer allemaal objecten staan, jongen. Oh. Ik heb sowieso op... Dit is echt het slowe autootje, jongen. Nee. Jawel, dit doen we gewoon. We kunnen alleen niet meer terug, dus. Oh ja. En we moeten wel terug. En ik zit er vast. Oh, ik heb zo'n jongen. Oh, ik zie een ramp op de garage zitten, hè? Ja, maar daar ga je ook niet te snel voor, denk ik. Wat is dit voor een ramp? Je weet misschien ligt het wel een turbo. Het zal wel een troll zijn, maar.
Dat is het eerste wat je ziet, ja. Namelijk. Dus dat vol is gas hier rechtdoor gaan rijden. Heeft hij nou nog niet? Ja, dat wel. Oké, oké, oké. Is dit voor een race, joh? Een troll race? Een magische troll race? Brian, we zijn nog verder, ja. Magische, Mike. Wanneer komt de magie, Mike? Ja, helaas niet in de race. Kan helaas niet over... Helaas niet in de race. Hier voor snel... Oh, daar zit een remschijf voor. Ja, achteruit, want dan weet ik ook niet of je snel... Oh my god, rijden. Nee, dat ga je nooit halen, man. Ik zweer het je. Maar nu we bovenop staan, kunnen we wel even kijken of we misschien ergens... Ja, klopt. Kijk, daar verderop zie ik... Hé, hey, het wordt al licht, by the way! Yes! Ja, ja. Yes! Daar verderop, zeg maar... Gewoon naar rechts, oh, kijken. Ja, ja, ja. Zie daar ik. Zie ik wel een ramp ook. En die komt er denk ik net op. En hier rechts, helemaal komt rechts, zeg maar, achter dat groene gebouw zie ik ook nog een ramp. Zie je hem? Oh. Ja. Oh my god. Maar ja, maar die is ook niet. Een troll. Die is ook een troll achter. Oké, okay, ja, dan moeten we die daar... Die we inderdaad zagen moeten proberen. Probeer eerst nog even dit. Oh ja, oh. Rijn is... nee. Rijn, niet de parkeergarage komen, dat is het niet namelijk. Nee, is het niet. Kijk maar, dit is het niet. Ik zal het nog even laten zien. Nee. Zie je, dit is het niet. Oh nee, ik zit... Kijk hoe ik vast zit! Ik zit vast in die boom! Wat is dit dan weer voor onzin dan, jong? Kijk uit, daar staat een boom. Oh my god, ja, jongen. Ja, ik kan je niet helpen. Wat is hiervan gewoon de kans dat je hier vast komt te zitten? Nou ja. Rijn, die rem daar is het denken. Ja, daar in die hoeken, hè? Ja. Welke hoek was dat, deze? Wat ik deze jou. Hier. Parijnes. Go, go, go! Het is niet de route. Nee, maar er zit hier wel een ramp. Hier dan is een ramp hier op dak. Ik. Op dit. Ah, hier. Oh! Kijk. Oh! Heb je wat gezien nou? Wat doet er rijden? Oh. Hierop moeten we komen, op dit gebouwtje. Ja, dat hierop, ja. Maar ja, hoe komen we daarop? Hier, kom. Wacht. Ja? Ja, hier. Daar is een ramp, ja. Oh, die sneaky, ouwe. Kijk. Oh, wacht, pas op. Pas op de buizen. Ja. Dit autootje stuurt ook gewoon niet, joh. Nee, oh. We staan in de file. Oh. Ja, we staan in de file in jouw trollrace. Ja. Ik denk dat dit het wel is, hoor. En nu dit is het nu, Mike. Zitten we warm, Mike, of... Ja, niks aan. Wil je het niet zeggen? Nee, Mike kan niks zeggen. Wat? Ik ga niks zeggen. Als het zo... Nee, dit ga je niet halen. Nooit! Oh, nee, van een afstandje denk ik echt perfect. Maar... Oh, ik zie daar nog een ramp op het dak staan! Ja. Ja, maar ik zie... Nee, dat is een parkeergarage weer. Ja, en die rechts daar, dat is die dat je ook nooit... Ik zet die vast! Dit is het niet, hè, Mike. Ja, geen idee, weet ik niet. Ik ga het proberen. Ja, jawel, je weet het wel! Kom op! Ik wil het weten. Probeer het dan. Oké, okay, probeer het. Nee, Mike. Okay. Nee, go. Nee. Ja. Jongens. We proberen het met z'n allen. Go. Jij vieze slipstream misschien. Nee, dit is het niet. Nee, want normaal gesproken staat no contact aan namelijk. Ja, maar yo. Hoop! Ja. jongen. Nou, jouw auto is er niet meer. Ja, nu wel. Kunnen we niet gewoon onder die tunnel weer terugrijden? Even zonder grap. Zometeen is het gewoon die tunnel weer. Nee. Heb je dat al geprobeerd? Maar er staat, die ruim staat al. Oh, wacht, als je hier... Ja, maar je kan er misschien wel gewoon omheen rijden. Nee. Als je hier rechts gaat. Nee, dat kan niet. Dat zeg ik. Maar zijn dit niet van die borden die je kapot kan rijden? Nee. Hey, het was te proberen, hè? Je weet het ja. Niet. Je weet het niet. Maar ik geef ons een tip. Nee. Jawel. Kijk gewoon goed in dit gebied, zeg ik nog. Ja! Weet je hoe groot dit gebied is? Het is gewoon een paar blokken groot. Ja. Nou, misschien moet je parkeergarage kijken. Oh, dan ga ik deze als kijken. Dit een troll is, hè, Mike? Waar misschien moet je op parkeergarage kijken. Was die parkeergarage waar we zeiden dat we het ook niet konden halen? Is er geen metro in dit gebied dat we gewoon onder de grond door moeten of zo? Nee, als je op de map kijkt, is het denk ik. Ja, deze zijn we nog niet geweest, hè? Oh, wacht, ik ja, maar dit is die rem dat jij ook had gezien. Nee, dit is een andere garage. Deze hadden we waren net in een andere parkeergarage. Ja, maar deze had je van de andere parkeergarage gezien, zeg maar. Oh! Want dit is toch veel te simpel? Nee, hier zit de booster. Oh my. Are you kidding? Nee, deze is een troll. Dit is het ook niet! Jongen, echt Mike, jongen. Mike, dit is een zachte boost. We hebben alle twee de parkeergarage gecheckt! Ja. Yo. Ja, zegt hij dan. Dus en is het dan een fake tip? Ja, maar hij zegt dat we in de parkeergarage moeten kijken. Ja, nee, maar we hebben echt een tip nodig, hoor.
Maat. Zeg gewoon koud of warm, Mike. Nou, dat hoef ik niet te zeggen, want iemand heeft net al het gebied gezegd hoe je er naartoe kan gaan. Wat? Huh? Oh. Okay. Metro. Oh, metro, ja. Op zoek naar de metro! Maar waarom zeg je dan parkeergarage, Mike? Ja, om dan niet zo gauw gelijk te... Ja, je zit als gewoon te trollen! Je zegt, oh, hij zegt gewoon het verkeerde! Yo, zoek een metro, jongens, zoek een metro! Jongens. Wat? Ik zie niet aan je metro. Oh, hier. Zie je wel, ik zei het toch, hij zit hier ergens, Mike. Ik zat warm, hè? Ja, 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 je zat warm. Oké, okay, ik zit in een metro. GG, Jan. Oh, maar... Of waar zit je metro? Waarom is het? Ja. Je ziet het toch? Daarom? Ja. Ik ben je letterlijk aan het wacht even, want ik denk dat je hier echt een aanloop moet nemen, want je moet over die hekjes heen. Als dit een troll is, hè, Mike? Is het... Oh, Rijn! Ja, oh. Ja, die. Ga je eroverheen, Rijn? Ja, Rijn is erover! Oké, okay, dan moet je vaart, gewoon volle vaart. Oké, oké, oké. Ja, maar bro, hoe ga je hier dan overheen komen? Hey. Oh. Hier kan je, ja, gewoon naar beneden. Ja, maar zo meteen rijden we helemaal die tunnel uit, jongen. Ja, maar wacht, welke kant? Kijk op je map. Je kan die lijn zien lopen op de map. Maar ik ga gewoon deze kant. Of waar is die checkpoint? Nee, je moet de kant van Ryan op, ja. Ja, de kant van Ryan op. Welke kant is Ryan opgegaan? Links. Links, oké, okay, thanks. Go, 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 go! Hoeveel van deze stukjes gaan er komen, Mike? Kan je idee. Nee, ja, kom op! Zometeen moeten we dit 20 keer doen, ouwe. Het zijn gewoon 20 escapes rooms in één of zo. Hoe gaan jullie trappen op bij die metro? Precies in het midden uitkomen. Ja. Oh, pas op. Oh my god, Jan. Mijn auto was aan het slippen, jongen. Daar kon ik helemaal niks aan doen ook gewoon. Oké, okay, we hebben de checkpoint. Ja, ja. Dat was checkpoint nummer 8. We zijn al 20 minuten bezig. Yo, deze troll deze ouwe. Oei, yo, yo, yo. Nou, als ik er een maak, dan moet hij ook gelijk goed zijn, hè? Ja, dat heb ik door, ja. Jij denkt, we gaan gewoon meteen een video van een uur maken. Ja. Een beetje randjes pakken. Ja, ik pak even je slipje. Ja, thanks, thanks, thanks. Hou hem maar weer in. Nou, nu pakken we wel wat checkpoints. Dus dat scheelt. Maar zometeen lopen we weer in één keer vast en dan moeten we weer ergens uit zien te komen, denk ik. Oh nee, is het ervan? Rechts was het. Rijn is er al, Rijn is er al. Links in de metro, maar ligt eraan waar je naar beneden bent gegaan. Ik ben rechts gereden. Wacht, ik wil dit zien op zijn wacht, ik wil dit zien op zijn map houden. Waar is Antje? Ja, ik rijd nu terug. Angelo rijdt helemaal terug! Ja, ik was... Nee, je reed goed, je reed goed! Je moet terug, je reed goed! Nu reed ik goed! Ja, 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 je moet... Ja, je reed goed, ja, die kant op, ja. Maar ik... Dat is rechts. Het ligt er, ja, maar het ligt eraan welke kant je aan de, in de metro stond natuurlijk. Of het links of rechts was. Als je aan de andere kant stond, dan was het rechts. Maar nu, ja, daar moet je eruit, ja. Je bent oh, ja, er nu. Oké, okay. Ik heb het. Oké, ik zit weer in de volgende box. Letterlijk. Nu, succes. Yeah. Nou, metro hebben we gehad. Die zal het niet nog een keer zijn. Maar wat is het nu? Die metropaas was sneaky. Dit leek me een Mike-route. Dit zijn gewoon allemaal escape rooms, man. Dit leek me een Mike-route, dit. Ja, maar hij had net al allemaal nep... Oh, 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 oh. Hij had net al allemaal nep-routes neergezet. Oh ja, hier, kijk, hier zit een ramp hierboven. Oh. Kijk hier, als serieus, je ik pak heel die moeilijke weg via die trappen. Nee, er zit dus een ramp, maar dan moet je eerst boven komen. Ja, dat had ik al gezien. Maar hoe kom je hier boven? Oh wacht, hier zit ook een trap naar boven. Oh nee, als dit het is, jongen. Helemaal naar boven klimmen. Het is wel origineel als dit het is, by the way. Er staat een pijl. Go, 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 go. Er staat hier een pijl. Waar? Ja, er stond daar een bordje met een pijl. Oh, pas op, er zit hier een randje. Ik kom hoor. Ja, ik ben aan het doorrijden. Ik denk dat jij een keer een parcoursrace moet gaan maken. Ik ben hier nog helemaal niet geweest. Ja? Ik ben hier nog nooit geweest in heel GTA niet, man. Nou, dat is gewoon leuke locaties. Er staat hier ook gewoon een bord. Dit is het, Jan. Maar er staat hier een bord dat je niet verder kan. Oh ja, hier. Ik ben er. Hoe moet je langs hier, Mike? Maar dit zou ook wel weer een troll zijn, hoor. Wacht, waar zat dat rampje die ik zag? Ik ga naar even verder. Nee, nee, ik ben nu op een dak. Ik kom hier niet omhoog. Ik ook. In je eigen race! Nee. Ja, Mike. Lekker ouwe. Ga jij maar eerst. Ja, maar dan moet je... Rijn, ik ben er! Maar ik zit vast. Ik ben er! Ik zit vast. Wat is dit? Wat is dit, ouwe? Nee.
Ja, dat is ook echt het meest dunne randje ooit. Je moet deze kant op, jongens, voordat jullie verkeerd rijden. Ja, ik hoop dat Mike niet verkeerd rijdt. Want, oh. Ik kom hier niet omhoog. Jan, waar ben jij? Ja, hier, kijk op de map. Ik ben aan het rollenbollen met mijn autootje. Je moet, als je dat gebouwtje uit bent, moet je naar links. Oh, wat een verschrikkelijke auto dit, jongen. Naar links? En dit is de reden ook... Ja, naar links. En dit is de reden ook waarom we maar twee races van ons in de video doen. Ja. Want ik wist gewoon dat dit soort dingen gingen gebeuren, jongen. Ja, maar ik taal ik toch niet. Jongens, ik ben op de muur. Oh, er is een turbo licht. Oké. Ik ben op de muur. Gassen. Bro, waar ben ik helemaal? Ik ben hier nog nooit geweest. Er waren meerdere routes mogelijk, of niet, Mike? Ja. Want ik zie heel veel routes namelijk die hier naartoe leiden. Alle wegen leiden naar Rome. Ja, dat heb ik door, ja. We moeten niet naar Rome. Oké, nice. Ik heb hem. Nee, we gaan naar Mike. We gaan naar de finish rijden, dat is wat we gaan doen. Oké, deze was trap, wel iets makkelijker. Oh, nee, je moet op die parkeergarage! Oh, joh, pas op als je van de muur afrijdt. Je moet op die parkeergarage nog komen. Wow, joh, dat ging bijna fout, ouwe. Kijk je de trap niet op? Die zitten daar nog allemaal vast. Nou, er zijn wel meerdere routes mogelijk, maar we hadden nu in één keer een juiste gevonden. Ja, je had de juiste, Jan. Hoppa, was dat de enige of waren er echt meer? Dat was de enige die jij hebt. Echt? Ja. Hey. Let's go! Ja, maar waar moeten we nu heen, Jan? Je moet op dat gebouw, waar we net op die trapjes omhoog. En dan moet je daar op een gegeven moment naar links toe. Ja, op het dak al naar links en dan gewoon de rampjes volgen. Dus moet je terugkeren. Ja. Ja, dat zei ik meteen. Hij lijkt het vandaag niet, hè? En terug kan je niet meer, dus je moet die trapjes omhoog doen. Ja, Ryan moet opnieuw. Je moet een keer naar mij gaan luisteren, Ryan. Wat is dit nou? En ik ga niet meer. Ik ga gewoon stilstaan, hoor. Daar heb ik geen zin meer in. Ik ben bij checkpoint 22 maar van de 4. Ryan, je hebt toch Jan gevolgd? Nee, hij ging naar rechts en ik ging naar links. Ja, ik dacht dat jullie in een treintje, zeg maar, zaten. Nee. Dus ik rij achter Ryan. Oh, jij hebt ook verkeerd gereden! En die Mike zegt ook gewoon niks, hè. Die zit achter mij. Jongen, hij zit te lachen, jongen. Hij zit ons uit te lachen, die man. En dit haalt. Ja, dan mag ik wel als je een troll race maakt. Oh my god! Die zijn weer gevallen, denk ik. Nee, hij heeft nog heb je niet gecheat? Ik ben er ook. Hij teruggereden, zeg maar. Waar deed je het niet terugspon. Ja, ik ook. GG. Je kan hem cheaten, Mike staat te horen. Hoe ben je erover dan? Achterin. Hij wil het weten, dan kan hij me aanpassen. Ja. Ik hoor het al, jongen. Oh, ik ben in de volgende box. Jongens, zijn jullie er al? Ja. Ja, wij zijn er. Oké. Heb jij al een route of niet? Nee, ik ben aan het zoeken. Ik ben weer in een parkeergarage. Nog altijd niet? Jullie zijn er pas net, man! Ja, ik heb hem nu al. Wat? Zo? Laat hij de ramp? Ja, maar dat kan ook niet. Hebben jullie hem al? Nee. Er staan letterlijk namelijk 20 ramps volgens mij hier. Ik ben nu op een dak. En ik kan naar heel veel andere daken toe, maar welk dak ga ik op? Ga ik mijn dak. Ik probeer wel eerst deze hier naast me. Ga ik dit mijn dak uit deze? Go. Ik denk dat je het hebt. Ik denk dat dat het is. Oh. Is het allemaal daken? Zo is het ergens in een hoekje. Nee, je moet dus allemaal dood. Van daken naar daken gaan. Jongens, dit is niet de goede route bij mij. Ik wil dat het is, man. Je moet weer op die, muur zien te komen, hoor. Oh, wat zag ik hier ook? Oh, een antennepaal. Dit is echt een verschrikkelijke trollrace, dit, jongen. Oh. Ja. Als ik een race moet maken, dan maak ik hem ook goed, hè? Ja, dat heb ik door. Ja, en dan moet het die face-to-face. Dan vragen we om hulp en dan zit je ons nog extra te trollen ook, hè? Moet je nagaan. Ja, tuurlijk. Dat vind ik niet kunnen. Ga even zwemmen. Dit lijkt ook helemaal nergens. Oh! Wacht eens even. Dat is een best wel verre sprong. En die auto is echt super traag, dus dat gaat hem niet worden, denk ik. Zwemmen. Kan ik naar een ander dak springen? Ik ga op zoek naar de metro. Ik ga nu naar de metro. Kijk, daar is die haalbaar. Ja, ik kan wel tegen jou praten, want jij hebt de race gemaakt, maar dat schiet ook niet op. Ja. Daar, die rode ramp is haalbaar, maar hoe kom je op dat dak? Niet. Lijkt me, want ik nee, die sprong ga ik ook niet halen. Ik zit koud, hè, Mike? Die Mike kan niet zeggen, hoor. Warm koud. Je zit ertussen. Louder. Ja, wat heb ik daar nou weer aan? Die zit ertussen! Wat is dit nou weer? Ja, je bent low. Sta ik op het goede dak? Hier. Nee.
Ja, maar nee, allemaal rems naar hier, dus kunnen daken rijden, maar... Dan ga ik nou toch naar... Oh, wacht, dit dak is hoger bij de dak dak kopen. Ja, dan rechts. Nee, moest je naar rechts gaan. Huh? Ik ga toch dit dak is hoger. Misschien kan je via hier wel die muur opkomen. Ja, ja, rechts. Maar hier kan hebben je jullie al op... iets, jongens? Ja. Ja, oh. We zien... We hebben slechte wegen. Ja, maar die zijn ik rechts. Heb een auto die een beetje hoge toeren draait. Oh, maar Mike... Hier zit geen remschijf, jong. Maar die Jan zit ook helemaal ergens anders, hè? Ja, ik sta op het hoogste dak van deze... Van deze... escape box. Ja, ik ga gewoon dit proberen. Mike, was dit het goede? Maar kijken of je de jackpot kan pakken. Oh nee, hij wil het ook gewoon niet zeggen, hè? Dat is sowieso dead, man. Dus je bent mijn hulplijn vandaag, ja. Ik mag 5 keer mijn hulplijn inschakelen. Hoe vaak heb je dat al gevraagd al? Nou ja, je hebt pas 1 keer antwoord gegeven op een goede dakje stond, dus 1 keer. Ja. jongens. Ja? Ik heb de checkpoint. Nee. Ja, ik heb de checkpoint. Het hoogste gebouw in heel die box, daar moet je opkomen. Ja, ja dan ga ik waar is om... dat? Oh, ik zie Mike hier. Ja, in die box. Waar is dat? Oh nee, hier zit het weer te trollen welke snelweg ik moet pakken. Wacht. Oh, ja. Je moet die garage in rijden. Je moet in het water komen, dan rijden we daar gewoon naartoe. Het is gewoon je moet gewoon de baan pakken waar de checkpoint op staat, Jan. Oh echt? Die snelwegbaan? Ja. Oh. Ik dacht, je gaat nog even trollen hier op het einde. Maar dat... thanks voor de hulp, bro. Lekker Mike. Ja. Oh, dan kan je hier van de snelweg afspringen. Ja. Dat is hem, hè? Ja, oké, okay, fair enough. Oh, daar zat ik op bel. Thanks. Oh, nee! Met een remschijfje nog! Serieus! Yo! Kom je nog in een boxje terecht, jongen? Oké, okay, die was wel goed, Mike. Die was wel goed. Ja? Maar hoe doe je als je een race maakt zo'n rem eronder, zeg maar? Dat lukte mij niet namelijk. Ik wil ook turbo's eronder doen, maar... Ja, jullie gaan het bij mij race zien, jongen. Ja, dan moet je die overriden. Ik heb er nu al zin in. Ja, mij is niet gelukt, hoor. Ik heb nu al zin in mijn race, jongen. Ja, ik rij rustig naar de finish toe. Jongens, zullen we niet even deze pakken, jongens? Maar Mike is aan het helpen nog even. Is het misschien handig om deze te pakken hierachter? Ja, ey. En het leidt nou niks, inderdaad. Jongens. Ja. Ik ben bij de finish. Ja, finish maar. Oh, maar de finish is ook nog een troll. Nee, Mike! Wat is dit nou, jongen? Hij zit ook gewoon te lachen, jongen. Hij zit op het fucking dak van waar die helikopter van het ziekenhuis staat. Oké, dan moet ik, nou, dan ben ik eerst en dan moet ik dit nog gaan uitzoeken ook. Oh, oh, rustig rijden, jongen. Dan zal je zien, dan heb ik zo meteen nog een DNF door deze finish, jongen. Of ik heb hem gewoon in 1 keer. Oh, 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 oh. Nou, dan gaan we. Ik ben bij een ramp, Mike, bij de finish. Echt Mike, jongen. Maar of dat de goede ramp is... Ik zit even op elkaar te kijken waar Jan was. Dat is niet de goede ramp. Jij viezerik, jongen. Jij viezerik! Hij heeft gewoon bij de finish verschillende ramps gepakt. Je moet de goede zoeken. Oh. Ja, wij komen er nu pas aan, hè. Ja, ja pak niet de ramp op een gebouw dat een beetje lijkt op bruin staal. Dat is een hele goede tip. Angelo! Ja. Jullie komen vanzelf achter welke dat niet is. Oké, dan ga ik de volgende ramp proberen. Ik ben nu weer bij een ander gebouw namelijk. Zometeen is het gewoon geen ramp, ouwe. Let maar op. Jongen, echt, Mike. Hij moet gewoon nog 1 keer even de laatste. Zo vies, die is het ook niet, Mike. Jij viezerik, jongen. Nooit. Is het wel een ramp? Is het niet gewoon... Kan je niet... Wacht, kan je niet gewoon onderdoor rijden? Wacht eens even. Is het nu een trio? Nee, dat is er niet onder, jongens. Rijden, jongen. Er niet onder en ook geen rem. Het is een, nee, ik heb nu tot nu toe 2 rems geprobeerd. Ik ga nu weer de volgende proberen. Ah, ja, hij heeft gewoon helemaal vol gezet, deze man, jongen. Ja. Oh, ik zie alweer de volgende waar ik naar boven moet. Rijden. Ja, dit zijn echt irritante auto's, ik zweer het. Ja. Je kon ook gewoon geen slechtere auto kiezen, jongen. Nee. Hey, wie? Er zijn hier nog meer mensen. Yo, jongens. Maar is gewoon een rem met een booster, Jan. Nee, ze zetten allemaal boosters op, maar die zijn allemaal die super... Die gaan niet hard genoeg. Nee, deze ook niet. Mike!
Ik heb er nu 3 geprobeerd. Ik heb die geprobeerd, die witte ramp daar. Ik heb deze geprobeerd met de turbo. En ik heb deze geprobeerd. Staat er nog ergens een ramp, jongens? Ik heb alle 3 de ramps geprobeerd. Er zijn er 4 in totaal. Oh, dan moet ik er nog eentje vinden. You kidding me, Mike? Dit is die witte ramp. Oh! Hier, nou, want die is geblokkeerd. Oh, is wacht, dit het nou? Volgens mij heb ik het. Dit dacht ik al, maar ik dacht, nee joh. Dat is het sowieso niet. Er zit hier een parkeergarage, dan kan je over die, die skyline, zeg maar, lopen. Of rijden. Alleen, dan staat wel een weg geblokkeerd. Dus dan, die weg is het sowieso niet. Wacht, ik ga dit proberen. Dit is het niet. Jongens, ik heb die 3 ramps al geprobeerd, ja. Hè. 4 zijn het, hè? Ja, maar ik heb er 3 geprobeerd. Want die 4 kan ik nog niet vinden, namelijk. Even mijn controle insteken. Zit ik warm, Mike? Ja. Oeh, dit wordt een eerste plekje! Nee. Dit wordt een eerste plekje! Ik dacht serieus al, toen ik dit zag in de lucht, toen dacht ik al, volgens mij is dat het. Maar ik dacht, nee, hij gaat ons toch niet helemaal laten omrijden. Maar, kan je vanaf hier die finish pakken? Huh! Of je moet, serieus, je moet het laatste trappetje nog op, Mike? Serieus, je doet me dit aan? Ja. Kom op! Het slome autootje hier. Je zegt eigenlijk dat het een ramp is. Nou, dat was een ramp daar, maar... Ik kon dit stomme trappetje niet op. Ja, maar je moet toch gewoon die finish kunnen krijgen als je tegen de tegenaan rijdt? Wat is dit nou weer dan? Yo, Ryan probeerde die jump! Ryan, ik heb al gezegd, die heb ik allemaal geprobeerd, bro! Ja. Nee, probeer soms niet goed. Wacht, misschien als ik het achteruit doe, dan doet hij het wel beter. Maar heb je die vierde ramp al gevonden dan? Nou ja, dit was... Ik ben een klein rampje opgegaan, maar... Ik sta letterlijk naast de finish! Nee, je moet de andere... Nee, de andere kant is geblokkeerd. Ja, dat zag ik net al namelijk. Oh, ik val eraf! Oh, lekker. Ja, maar is hij wel goed geblokkeerd? Oh, nee. Nee, maar dat vertrouw ik ook gewoon niet. Nee. Ryan vertrouwen we al niet meer, hè. Maar Mike die gaat nu aan die lijst worden toegevoegd door deze race, jongen. Zo. Oh nee, je kan langs, Mike. Jij viezerik. Ik zag dat het geblokkeerd was. Maar ik dacht, nee joh, dat is geblokkeerd. Die kant moet ik dus niet op. Ja, het is de geblokkeerde kant, Angelo. De rechterkant is er. Ja, maar waar moet ik heen? Daar zit namelijk nog een extra ramp omhoog. Je moet een garage in. Maar waar is die garage? Ja, ik probeerde dat trappetje, bro. Ja, nu ben ik er. Ik ben er. Ik ben door de finish. Oh, ik dacht hij is geblokkeerd. De rechterkant is het niet, hè. Is die niet helemaal geblokkeerd? Je bent wel smerig geweest, hoor, ik jongen. Ik zie die pijl hier staan naar links. Ik dacht van, als dit ook een troll is, het zou echt... Wacht, waar rijdt Ryan helemaal? Als je ben Mike aan het spectaten. Als je even wil wachten met finishen, want ik kan Ryan ook halen. Ja. Nee. Moeten we allemaal finishen. Waar is Ryan überhaupt? Wacht, moet je een sprongetje halen? Ryan, waar rij je, bro? Ben je kijk, jij bent hier goed. Je moet hier omhoog, ja. Volg Mike maar, die laat je even zien. Oh. Ja. Gaat hij nog even inhalen. Nou, ik moet je zeggen, het was een goede trollrace. Nou, mooi. Maar het is eigenlijk meer een magische troll slash escape box race. Ja. Maar ja, dat zijn heel veel trollraces, want heel veel trollraces moet je gewoon ontsnappen. En dat hebben we nu ook gedaan. Oh, Ryan. We moeten even ruimen, hè? Ja, nee, dat mag. Oh, pas op. Oh. Ik zou naar rechts gaan, Ryan. We gaan naar Mike die een heeft. Oh, er staat ook een pijl inderdaad! Ja, oh, die dus zie ik nu pas! En die pijl staat naar links, die zie ik nu pas! Ik dacht dat dit ook een troll is. We gaan Mike een DNF geven. Nee. Hij hoeft alleen nog dit weg te volgen. Oké, cijfertjes jongens. Ik begin weer bij jou, Ryan. Wat voor cijfer geef jij Mike zijn trollrace van 40 minuten? Wajo. Nou. En hoeveel zei die? Een 1, dat was veel te lang. Ja, wat is dit nou? Een 8. Een 8. En wat voor cijfer geef jij hem, Angelo? Ja, ik vond hem echt wel leuk. Hij is ook niet te moeilijk, zeg maar. Je kan echt soms... Bij sommige trollen is echt... Je moet heel goed kijken, gewoon. Dus ik geef het wel een 8,5. Ja, ik wou hetzelfde doen. Ook een 8,5. 8,5, Mike. Ik Let's vond hem go. Goed. En je werd wel vaak getrold omdat je dacht, ik ben er nu. Alleen dan haalde je net een sprongetje niet, weet je wel. Je hebt heel veel rampjes geplaatst die het gewoon allemaal niet zijn. Net zoals bij de finish. Ik heb ze gewoon alle 3 geprobeerd, hè. Ja. En alle 3 waren het dus niet. Ik moest gewoon helemaal omrijden. Dus ja, ik ben er wel elke keer weer ingestonken. Dus dat is jammer, hè? 8,5 ook.
Ik zet de race in de beschrijving. We zijn morgen meteen terug met mijn race en met Rijn's race. Ik ben heel erg benieuwd daarnaar. Eigenlijk niet. Dus bedankt over het kijken, bedankt over de support. En hopelijk ook weer tot de volgende keer. Bye bye. Bye bye. Bye, bye.